Bij het pompstation Spannenburg waar het verliezen de kleur uit het water hellen. Daarna begon in Zuidwest-Friesland de klachten over het huddeloed dat keukenapparaten maken en over vreemde kalkonslag. Een soortgelijk productiebedrijf hebben we ook in Oldenholt-Paden. En daar hebben we ook de kleur verwijderd. En daar hebben we dit fenomeen niet aangetroffen. Dus we waren ook onaangenaam verrast. Jeanette Kuper van Haas stuurde een van de meer dan 800 reacties op een Omroep Friesland reportage over het zogenaamde knetterwetter. Er waren mensen die dachten, nou je bent helemaal gek. Dat is helemaal niet zo. En dan liet ik het wel eens uitproberen. En dan zei ja, oh ja, dat is toch zo. En dan denken ze van ja, dat hebben wij ook. Bij aanleiding van de klachten had Vitens maandenlang onderzoek gedaan naar het mysterie en een helpdesk opzetten. Alle weken komen er nog zo'n 15 klachten binnen. Het wetterbedrijf griep nou toch in. Ze veroordeelden de geerstalling van het wetterwer. De hardheid die er nu is, die zit ongeveer op 1,2 millimol. Die gaan we verlagen naar ongeveer 1,1 millimol. En daarmee hopen we toch een hoop van deze klachten te kunnen voorkomen. Als het aan Vitens ligt en ze hebben ons serieus genomen, dan is het probleem opgelost. Want wij dachten dus eerst dat wij niet serieus werden genomen. En dat is dus nou wel zo. De kosten die Vitens nou maakt vanwege de aanpassing van het wetter worden roest op minimaal 2 ton. De prijs van het drinkwater blijft gelijk. Ondanks dat wij deze processen doorvoeren en aanpassen, verandert er niets in de drinkwaterprijs. Het kan nog maanden worden voordat het aangepaste wetter toch alle leidingen in Friesland streamt. De reactoren die de ontharding verzorgen, die moeten nauwkeuriger worden ingeregeld. En vanaf het moment dat we ze beter in de hand hebben, dan gaan we stapsgewijs de hardheid iets verlagen.